gaat goed met de missie. We zijn nu een maand of 5 bezig. En we zien nu dat er versnelling komt in de ontplooiing van de verschillende eenheden. Dat betekent dat we nu op 50% van de capaciteit gaan en ongeveer 90% van de beloofde troepen in de volgende weken en maanden hier zullen komen in Mali, waaronder de Nederlanders. Het gebied wat u hier achter mij ziet, ja, dat is een gebied zo groot als Duitsland, Frankrijk en de Benelux bij elkaar. Er zijn nog allerlei groeperingen die zich genesteld hebben, jihadistische en extremistische groeperingen. We hebben de informatie nodig om de bevolking in de steden hier te kunnen beschermen. En daar is die inlichtingencapaciteit essentieel voor.